Nou, ik vind het een geweldig initiatief. Het was ook hoog nodig dat de Antilliaanse gemeenschap een keer van zich laat horen. Want die gemeenschap bestaat uit heel veel goedwillende mensen. En die voelen zich allemaal in een verdomhoekje gedrukt de afgelopen jaren. En het is echt heel goed dat de Antilliaanse gemeenschap een keer zelf probeert de eigen huid met de eigen nagel te krabben. Wapens, dat hoort niet in de Nederlandse samenleving. Als je een meningsverschil hebt, dan praat je die uit. En als je echt het gevoel hebt dat je benadeeld bent door je aangifte, ga je naar de politie. Je gaat het niet zelf uitvechten. En helaas hebben we te maken met een aantal jongens die denken dat zij zichzelf kunnen beschermen door als eerste te schieten. Vergeten dat een ander net zo goed er weer overhoop kan knallen. En wij moeten in deze samenleving geen wapens hebben. Wij zijn een vredige samenleving en conflicten praten we uit. Dan hebben we daar de politie en de rechter voor. Dat moet de mentaliteit zijn. Hoe gaan we dat hier weer uitroeien? Ja, wat ik geweldig vind is dat de Antilliaanse gemeenschap, en die bestaat uit heel veel goedwillende mensen, die zich de afgelopen jaren verdraaid in het verdomhoekje gevoeld zijn. Dat die eindelijk eens een keer zelf hardop zeggen, dit moet stoppen. Hier worden wij door benadeeld en dat deze gemeenschap nu bereid is de eigen huid zelf met de eigen nagel te krabben. Dank u wel. Meneer Ramadaan, dat al onze kinderen naar lager onderwijs gestuurd worden, dat wij in de armoede zitten. Wat doet u daar tegen? Alles op zijn tijd. Dat is een belangrijk thema. En u mag me van mij aannemen, ook daar ben ik mee bezig. Afgelopen week aan de halve dag vergaderd, uitsluitend over dit thema onder de Antillianen. Dus het heeft uitdrukkelijk de aandacht, maar alles op zijn tijd. Ik wil om te beginnen jullie allemaal heel erg complimenteren met het organiseren van deze mars. Het getuigt van een groot gevoel voor emancipatie en het getuigt van een groot gevoel dat je eigen kracht kunt inzetten voor heel veel goede dingen in de samenleving. Ik herinner mij nog het begin van het jaar, toen ik voor het eerst een paar stevige, krasse uitspraken deed over Antilliaanse criminelen, dat ik een hele lelijke brief kreeg uit de Antilliaanse gemeenschap. Meneer de burgemeester, u stigmatiseert ten onrechte onze mensen. Mooi, ik dacht het begin is gemaakt. En nu begint het gesprek. En we hebben zowel op mijn kamer, op het stadhuis, als op vele andere plekken in de stad avond aan avond met de Antilliaanse gemeenschap gepraat over hoe kunnen wij met elkaar het tij keren. Ik was onder de indruk van de kracht waarover de gemeenschap beschikt. En ik was onder de indruk van de zoveel goedwillende Antilliaanse mensen die in het verdomhoekje door omstandigheden zijn geduwd door een minderheid die niet van wapens kan afblijven. Want hoe gek het mag klinken, zelfs bij het laatste geweld van de afgelopen weken, de criminaliteit onder Antilliaanse jongens in Nederland daalt flink. In Rotterdam van 10 naar 7,2%. En dat is een behoorlijke sprong voorwaarts. Er is alleen één maar. Wat er aan incidenten plaatsvindt is hardnekkig, is erg grof. En er is bijna altijd geweld aan te pas en gebruik van wapens. En die wapens, die moeten echt de stad. Daar doen wij met politie en justitie alles aan. Maar u heeft de belangrijkste sleutel in handen, vaders en moeders van deze jongens. Wat ik zo mooi vind aan deze bijeenkomst vandaag, is dat u aan het leren bent, eens een keer in het openbaar, tegen uw eigen mensen te zeggen, dit kan niet. En ik denk dat dat een teken van kracht is en van emancipatie, door je eigen huid met je eigen nagel te krabben. En alleen je eigen nagel weet precies waar je moet krabben. Een ander krabt nooit goed. Niet op de juiste plek, niet met de juiste druk. Jezelf, je eigen nagel inzetten. En ik denk dat het belangrijk is. Wij hebben het nodig. U kunt van mij en van het gemeentebestuur verwachten dat we datgene doen wat wij moeten doen. Goed onderwijs, huisvesting, discriminatiebestrijding, arbeidsmarkt en van alles wat een overheid moet doen, daar kunt u ons op aanspreken. Maar ik moet u ook aanspreken op datgene wat van u is. De opvoeding van de kinderen. Normen en waarden bijbrengen. Daar gaat de overheid niet over. Afgelopen week hebben we een hele lange ochtend gesproken over de psychosociale problemen van Antilliaanse jongeren in Nederland. Komt helaas voor en veel van de jongeren zitten ten onrechte in de criminele hoek, maar ze niet weten dat ze door anderen als robots worden ingezet voor criminele daden. Ik ben blij dat iemand als Helberg
van de week ons via de video toesprak en aangaf hoe hij ook een oplossing in die richting zoekt. Wij kunnen een hoop doen bij de overheid, maar zeker niet alles. Uw inzet is van onschatbare betekenis. Helaas, ook gisteravond ging het fout. Ook gisteravond was er weer een schietpartij niet ver hier vandaan op het metrostation. En helaas was het weer een Antilliaanse jongen die dacht dat hij als eerste kon schieten. Vervolgens is hij in de kraag gevat. Hulde aan de politie die deze lieden vervolgens weer altijd van de straat weet op te ruimen. Want opruimen is het juiste woord. Ik begrijp de vorige spreker als hij zegt iedereen heeft een verhaal. En ik begrijp erg goed dat veel van de jongens ook ondersteuning nodig hebben om uit het moeras te komen. En ik ben bereid daar heel ver in te gaan. Maar het is heel belangrijk dat die eigen kracht wordt gemobiliseerd zoals het vandaag hier gebeurt. En dan laat daar geen misverstand over bestaan. De overheid is ook van de zachte kant. Werk, onderwijs, gezondheidszorg, armoedebestrijding. Als het aan de orde is, kunt u op ons steun rekenen. En hier staan ook raadsleden die dit verhaal aan me aanhoren. Maar er mag geen misverstand over bestaan. Iedereen die over de schreef gaat in de stad, kan op stevige weerstand van mij persoonlijk rekenen. En in namens van mij 5.500 agenten die daar korte metten mee maken. Zacht waar zacht nodig is, keihard waar het nodig is. En wat wij laten niet accepteren, dat de wapens in Rotterdam gaan regeren. Dat nooit. Dames en heren, laat me nog eens horen voor burgemeester Abu Taleb. Heel mooi. Vooral een stukje opvoeding is belangrijk. Hè? We hadden een aantal maanden geleden, 17 augustus, vorige maand, nee 2 maanden geleden, was er een Tula-herdenking. Waarbij de keynote speaker Jocelyn Clemencia ook hetzelfde punt maakte. Dat het heel belangrijk is dat we heel kritisch moeten gaan kijken naar de opvoeding van onze kinderen. De opvoeding, niet de meervoeding. Oké, dus dat vond ik ook een heel mooi punt van burgemeester Abu Taleb. We gaan